Waar smaakt het nou naar? Nou, kan ik niet zo goed zeggen. Er zit koffiemelk in en suiker. En exoten van groen. Maar de lidsband, hè? En wat doe je hem dan? Nou, de band die moet puzzelen en de speurtocht doen. En kom je hem er wat uit? Wij komen er wel uit, ja. Ik weet nou een hele hoop dingen van vroeger wel. Beppe is hier maar paken en maar de lidsband hier gezellig even ontsnuipen in het harde woord. Ja, dat vertelde de band. Ik wil het door, ja. Maar de band die vindt het nu al weer even prettig. Ja? Die is even van, we blijven van hoe je deze tijd leven. En hoe gaat het met de speurtocht? Nou ja, letterziek en dan maar hopen dat ze in een goede volgorde een word opleveren. Paken die met de paken en beppe zitten ben we hier. Ja. Zou je hem hier heen terug? Ja, want we gingen verleden keer naar het Natuurmuseum West en die de voorrek en de woens eigenlijk weg, maar we doen ook het oor. En dit is de fietslamp van vroeger. En niet de groen,